Dames en heren, welkom. Ik open de zitting. Mijn naam is Rosa Uilenburg, voorzitter van de afdeling bestuursrechtspraak van de Raad van State. Naast mij ziet u de griffier in deze zaak, Caroline Heikoop. Ik zal de uitspraak van de afdeling bestuursrechtspraak openbaar maken over het bestemmingsplan voor Paleis Soestdijk. Het gaat in deze zaak om het bestemmingsplan van de gemeente Baarn voor de herontwikkeling van het landgoed Paleis Soestdijk en woningbouw in het aangrenzende Alexanderkwartier. Het plan maakt onder andere de restauratie van het paleis, de bouw van 98 appartementen, evenementen en een hotel mogelijk. In totaal waren er 11 beroepschriften van zowel particulieren als natuurverenigingen tegen dit plan ingediend. Ik zal nu eerst de beslissing voorlezen en daarna geef ik een korte toelichting. De uitspraak luidt als volgt. De afdeling bestuursrechtspraak vernietigt het bestemmingsplan van de gemeente Baarn voor Paleis Soestdijk en de woningbouw in het Alexanderkwartier. Een teleurstelling was het wel. Ja, dat was niet verwacht. Niet verwacht dat de Raad van State het plan zou vernietigen. Nee. We hadden wel gedacht dat er aanpassingen gedaan zouden moeten worden. Ik tenminste. Dat je als je zo lang denkt of beraadslaagt over de uitspraak. Het is bijna 9 maanden geweest. Dan verwacht je natuurlijk wel iets. Maar dit was eigenlijk toch wel een soort mokerslag. En ook het woord vernietigen. Het was best wel heftig, ja. We zaten hier met een paar mensen van Behoud het Borrebos. En het was een, ja, toen de uitspraak kwam van Uilenbos, hè, van de Raad van State, live te volgen via een livestream. Ik moet eerlijk zeggen dat ik nadat ze had uitgesproken van het bestemmingsplan compleet vernietigd, ik het op dat moment niet meer heb gevolgd. Toen was ik bijna een beetje van de wereld, zou ik kunnen zeggen. We hebben de klap even laten bezinken. We lopen natuurlijk al een tijdje mee. Dus we zijn nog amper misschien een dag van de slag, mijn man en ik. En dan zijn we gewoon aan het denken, en hoe nu verder? Dus daar zijn, in dat proces zitten we nu van, hoe gaan we nu verder? We gaan eerst in gesprek met de gemeente. We hebben natuurlijk overleg met de provincie. En dan beraden we ons. Maar voor het moment, voor nu, gaan we gewoon door met exploiteren. We gaan door met het jaarlijkse onderhoud. En we zijn ons dus aan het beraden hoe we het paleis gewoon in stukken kunnen restaureren. De gemeente is om te toetsen of het voldoet aan de regels. En daar waar eventueel belemmeringen zitten, kijken of plannen, bestemmingsplannen, tegenwoordig omgevingsplannen, of die aangepast kunnen worden. Of moeten worden. En er zit nog een andere partij bij, en die heet de provincie, die er ook nog iets over te melden heeft. Dus het is wel een samenspel van factoren. En het is nogmaals afhankelijk wat Meijer Bergman Erfgoedgroep de toekomst nu aan wil. Ik hoop dat er uiteindelijk een ontwikkeling komt die wel past bij de belangen voor de natuur. En ook een ontwikkeling die wat minder overlast op gaat leveren voor de omwonenden. En dat kan allemaal kleinschaliger. Het oorspronkelijke plan van de Meijer Bergman Erfgoedgroep was ook kleinschaliger. Maar in de loop van de tijd is dat behoorlijk uitgedijd, zal ik maar zeggen. De gemeente die heeft een aantal zaken niet deugdelijk onderzocht, stond er in het rapport. Ja, ja. Dat las ik. Dat zei, de provincie zeiden ze dat ook van, hè? Van allebei volgens mij. Ja, ik kan me dat eigenlijk niet voorstellen. Ze hebben er zoveel tijd in gestopt, ook een heleboel expertise ingehuurd. Van A tot Z heeft een advocatenbureau wat de gemeente begeleid heeft meegekeken. Ook mensen die gespecialiseerd zijn in ruimtelijke ordening en zo. Dus ja, de uitspraak is de uitspraak en het is ons hoogste rechtscollege. Maar voor mij klinkt het wel een beetje snel door de bocht om te zeggen de gemeente heeft zijn werk niet gedaan. Ja, eigenlijk als je er zo hard aan gewerkt hebt, ook voor de medewerkers die eraan gewerkt hebben. Ja, dat doet toch wel een beetje als je denkt van we hebben het goed gedaan en het was niet goed genoeg. Wij zouden ongelooflijk graag wat meer serieus genomen willen worden. Dat er, met andere bezwaarmakers ook trouwens, dat er niet zoals de vorige keer, dus bij de aanloop naar dit bestemmingsplan, er zijn het nu vernietigde bestemmingsplan, er zijn heel veel zienswijzers in gediend en de inhoud van die zienswijzen kwamen ongeveer overeen met wat er uiteindelijk is gestuurd naar de Raad van State. En daar heeft de gemeente gewoon niet naar geluisterd. En dat moet in ieder geval de volgende keer anders. Ook in het belang van de gemeente, want
al dat gedoe, inzet van ambtenaren, kost alleen maar heel veel geld en tijd, energie. Het kan makkelijker en het kan beter. Maar dat betekent niet dat de gemeente Baarn niet alsnog de herontwikkeling van het landgoed en ook woningbouw mogelijk kan maken. Het is aan de gemeenteraad om hierover een besluit te nemen. En daarbij zal de gemeente rekening moeten houden met deze uitspraak en de gebreken die daarin genoemd zijn, moeten herstellen.